Welkom, gemeente Roothalen Helften. Of moet ik zeggen, onze volgende slachtoffers. Om 13 uur exact zal de digitale chaos beginnen. Personeelsdossiers, loonfiches, financiële rapporten. Allemaal verdwijnen ze in ons duistere netwerk. En ja, ook jullie traiteur is dan afgezegd. Hongerig en werkloos. Leuke combo toch? Voor jullie staat een AI-robot. Die maakt deel uit van mijn shit-eenheden. Ze gaan jullie bewaken in deze kleine ruimte. Maar ik hou van een uitdaging. Dus ik geef jullie de kans om de robots uit te schakelen. Straffer nog. Als jullie hen de juiste code kunnen geven, dan zullen ze jullie helpen om ons hekwerk tegen te houden. En vooral jullie barbecue te redden. Door het uitspreken van de juiste woorden wordt een geheugen gewist en zullen ze jullie helpen doorheen de rest van de dag. Begin eraan. Het zal me heel erg verbazen mocht het jullie lukken om mij tegen te houden.